Welcome students of HAVO 5 and VWO 6. Welcome to this video about the exam of 2025, and we're talking about one of my favorite subjects in the world. I'm not being sarcastic. Karl Marx, and Mr. Trotsky. I think it's Leon Trotsky even. We're talking about them and explain how the interpretation of Trotsky, of the theory of Marx, differs. So Trotsky has a different interpretation. Zijn interpretatie verschilt van de theorie van Marx. En je moet uitleggen hoe zijn interpretatie verschilt van die van Marx. Lang en zwak. Akkening. Je kunt 2 punten verdienen, maximum score 2. Trotsky, die je hier ziet, heeft het over een voorhoede. Like a group of people who is ahead of the rest. So een voorhoede significa un gruppo di gente davanti e otro gente. Dus je hebt een voorhoede, a group of people who knows more than the others, who are more far ahead than the others. They lean on the mass. The mass is like the large amount of people in a country. All the people in the country. So Trotsky heeft het over een voorhoede, a group of people that is ahead of the rest, that leans on the masses. De masses, in Dutch de massa, de grootte van de bevolking, de meerderheid in maioria van population, ta e massa. Dat is waar Trotsky het over heeft. Terwijl Marx, een van mijn favoriete personen in de wereld, die eigenlijk zegt van, nee, het moeten de arbeiders zelf zijn die de voorhoede nemen tot de revolutie. So Marx said, it has to be the workers who rise up and create de dictatuur van het proletariaat. De fabrieksarbeiders, de proletariërs moeten dat zelf doen. Maar Trotsky zegt, nee, het zijn niet zelf de arbeiders die het initiatief moeten nemen, who take the initiative. Het is een voorhoede die dat moet doen. Dus in short, terwijl Trotsky zegt, het is een voorhoede die op de massa steunt, zegt Marx, nee, het moeten de fabrieksarbeiders zelf zijn die in opstand komen. So Trotsky actually says, het zijn niet de proletariërs, arbeiders die een initiatief nemen, who take the initiative tot de revolutie, terwijl Trotsky zegt, het is een voorhoede die dat moet doen. So Trotsky opposes Marx. Hij zegt, nee, het zijn niet de arbeiders, de proletariërs die het initiatief nemen, het is een voorhoede. Ik hoop dat dit heel duidelijk was.